is natuurlijk hartstikke mooi 40 jaar na Sakkers Lekker Door. Op 25 januari is het 40 jaar geleden dat Sakkers Lekker Door in de top 40 kwam. Maar ja, en we zijn wat ik ook heel fijn vind, en Clemens ook, dat we samen we zijn eigenlijk al veel langer bezig, want we waren al een paar jaar samen al werkzaam in de platenzaak. Maar het grappige is dat Sakkers Lekker Door, toen ik het idee kreeg, zag niemand het zitten. Daar begint het mee, het leven. We hebben ermee moeten leuren. Nou, dat wilde niemand weten. Jan Vis, die zag uiteindelijk, die dacht, nou ja, als we de Kickforce en FC Den Bosch en de Deurzakkers bij elkaar plakken, 2 platenverkopers uit Den Bosch, dan moet dat gaan lukken. Maar goed, Sakkers Lekker Door wordt dan top 10. En vervolgens, in Hilversum zeiden ze in de jaren 80, en ze blijven maar komen, het houdt nooit op, het houdt nooit op. En toen kwamen we natuurlijk nog in 84, 85. Het feest kan beginnen, doen ze een stapje naar voren, binnen beter naar buiten, doen ze thuis hartelijk. En dat is eigenlijk, als je daarover na gaat denken, nu 40 jaar later, dan ja, hè? Maar daar trots op zijn. Dan zijn we trots. Waar moet een goede carnavalsplaat aan voldoen? Nou, het begint bij het begin. Het is een binnenkomer meteen van je welste. Dus een goed intro. Dan moet je een kreet hebben, die staat als een huis. En de rest is dan gewoon invullen. En zorgen dat je muziek lekker is, dat de mensen blij worden. Als jouw liedje begint, dat ze allemaal zeggen, ja, daar zijn ze weer. Hier zijn de Deurzakkers weer, ik noem maar iets. Maar dat moet meteen binnenkomen. Goeie kreet, lekkere muziek en meteen knallen.